Hallo, hier is Muis. Ik ga jullie uitleggen hoe je met een telpatroon om moet gaan. Hier voor jullie zie je het telpatroon van blok 2 van de Discovery the Seasons blanket. Allereerst een paar weetjes. In dit schema zie je voor elke toer 2 rijen. Dit gel is dus de heengaande toer en de teruggaande toer in het Tunis haken. De eerste zie je een B of de FR erbij staan. Dat is de basistoer of ook wel de foundation row genoemd. Deze is altijd in Tunische simple stitch. En dan verder zie je hier allerlei verschillende tekentjes in voorkomen. Deze worden benoemd in de legende. Het rechtopstaande streepje staat voor de Tunische simple stitch. Het bolletje met het streepje staat voor de Tunische simple stitch gehaakt op de losse ketting. Het half open rondje met een streepje erdoor is de Tunische simple stitch gehaakt op het cluster. Het rondje op een stokje is de Tunische extended stitch. En deze wil zeggen dat je 3 steken samen moet haken voorafgaande een losse en erna een losse. Nu het schema. We beginnen met het lezen van het patroon altijd rechts onderin. Daar start je met het lezen van je Tunische telpatroon. We beginnen hier gewoon altijd met de basistoer. Simpel, de enkele Tunische simple stitch. En terug doe je gewoon de normale teruggaande toer zoals je hem gewend bent. Toer 1. Daar gaan we beginnen met de Tunische extended stitch. Kijk maar, dat is dat bolletje op dat stokje en dat is de tess. Deze haak je helemaal tot het einde. Die haak je als een Tunische simple stitch met een losse erop. Dat doe je vanaf steek 1 tot en met het einde. Als je bij het einde bent, maak je even goed weer een losse op je steek. Dat is je keerlosse. En dan de eerste steek die je gaat doen, dat is deze, ga je door 2 lussen heen. Dan komen we hier. Dan maak je eerst een losse. Dat wil zeggen dat je dus je draad doorhaalt door 1 lus. Nu gaan we de steken samenvoegen. We moeten 3 steken samen nemen, 1, 2, 3. En dat doe je door je draad door 4 lussen heen te halen. Door 4 lussen, want je moet 3 steken opnemen en je hebt ook nog je werklus. Dus door 4 lussen moet je heen gaan. Als je dat gedaan hebt, maak je weer een losse. Dus je haalt hem weer door 1 lus heen. Deze haal je hem door 2 lossen heen, want dat is een gewone, normale teruggaasteek. Dan haal je hem weer door 1 lus. Dan gaan we weer steken samen nemen. Dan haal je dus door 4 lussen. En dan weer door 1 lus en door 2 lussen. Dus door 1 lus, door 4 lussen, 1 lus, 2 lussen, 1 lus, door 4 lussen, door 1 lus, door 2 lussen, door 1 lus, door 4 lussen, door 1 lus. En als laatste haal je hem door 2 lussen heen. En dan heb je, als het goed is, nog maar 1 lus op je naald staan. Dan gaan we de volgende toer doen. Deze, die eerste, die sla je over. Dat is je beginstokje. En die staat hier wel getekend, maar die hoef je dus niet te haken. De volgende steek komt terecht op de losse van de vorige toer. Dat wil zeggen, je haalt je naald onder de losse ketting door en doet dan je draad doorhalen. De volgende steek moet op het cluster gehaakt worden. Kijk maar, dat tekentje was voor het op het cluster haken. Je doet dat door je naald onder het dwarsliggende streepje door te halen, draadje door te halen en daar je draad doorheen te halen en weer op je naald te houden. De volgende gaat weer onder de losse ketting door.
En dan deze, dat is gewoon de tunische simple stitch. Die kan hier ook gewoon op de normale steek gehaakt worden. En zo ga je verder. Dus deze komt weer op de losse. Deze op het cluster. Op de losse. Een TSS. Op het losse. Op het cluster. Op de losse. TSS. Op het losse. Op de cluster. Op de losse. TSS. Op de losse. Op de cluster. Op de losse. En een TSS als laatste. Dan maak je weer uiteraard één keer of één losse voor je keerlossen. Dus je haalt hem één keer door één lus heen. En dan maak je een gewone teruggaande toer. Dus je haalt hem eerst door één lus. En dan door twee, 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 twee. En helemaal door totdat je nog maar één lus op de naald hebt staan. Dan de volgende toer, toer 3, is weer net als toer 1. Dat is weer de tunische extended stitch. Deze maak je de hele toer door. Gewoon, simpel, niet moeilijk doen. Je doet de TSS met een losse erop. En dat doe je de hele toer door, totdat je weer aan het einde bent. Nu gaan we de teruggaande toer weer doen. En dan moet je eerst weer door één lus halen. En nu moet je opletten, want het patroon verspringt. Dus we gaan nu eerst drie keer door twee lussen heen. Dus door twee lussen, door twee lussen, door twee lussen. En dan komen we bij het samennemen van de steken. Dan moet je eerst door één lus halen. Dan door vier lossen halen. En dan door één lus. Dan weer door twee, door één, door vier, door één, door twee, door één, door vier, door één, door twee. En zo door totdat je nog maar één lus op de naald hebt. Daarna herhaal je toer 4.